Welkom bij Ruderline TV. We zijn vanavond te gast in Brabant, in Sint-Oederode, bij café Oud-Rooi. En Brabantse nachten, die duren lang, maar ze beginnen ook nog eens heel vroeg. Want kijk eens hier, het is 9 uur 's avonds en het zit hier al bomvol in het gezelligste café van Sint-Oederode. Laat je horen, kom op! We zijn hier in café Oud-Rooi, hoe gaat ie? Ja, het is hier hartstikke gezellig hier. Kom allemaal en laten we feest vieren. Heerlijk. We hebben hem hier, de oudste bezoeker van café Oud-Rooi. Maar iedereen is natuurlijk welkom. Gezellig feestje, Oktoberfeest in Brabant. We hebben hem hier, DJ Kikke! Ja, lekker hier man is het Oederode Oktoberfeest met Lars Brands. Hoppa! Op gast erop bij. Ruud, leuk dat je nog een keer hier bent. En natuurlijk Jan. Even stampen hier. Wil je wat zeggen? Ik weet niet wat ik moet zeggen. Ik draai even om naar de camera. Ja? Ik vind die dames er altijd zo mooi uitzien met Oktoberfeest-tenuutjes aan. Ik vind het verschrikkelijk. Waarom heb je het dan aan? Ja, moes is het thema. Oh, je moet erbij horen, ja. Ja, je moet erbij horen. En wat drink je nou? Ook bier? Ja, dat hoort er allemaal bij hè, bij Oktoberfest. Lekker man, lekker man. Vanavond ook te gast bij de Oktoberfeest in café Oud-Rooi. De beste zanger van Brabant en omstreken, zanger Lars Brands. Ik zweer het, als je een feestje geeft, boek Lars Brands. Hij kan alles zingen, van Martje Hoogkamer tot Stef Eckel. En wij gaan nog even feesten! Oud-Rooi. Het is hier ontzettend gezellig en helemaal leuk is, dit café bestaat pas sinds 2020. Dus dat is wel ontzettend knap om in zo'n moeilijk jaar een café te openen. Maar zoals je ziet, het is hier lekker druk. Wij gaan gezellig even door met feesten. Meezingen! Mountain Mama, take me home, take me home. Sint-Oederode, ja. Sint-Oederode! Waar kom je vandaan? Rooi! Hoppa, is het gezellig hier? Is het gezellig hier? En Rooi altijd! En Rooi altijd. Please to me! Dat ze maar snel alle coronamaatregelen wegdoen. Corona moet oprotten! Wat helpt er nou tegen corona? Wat helpt er nou tegen corona? Wijn en bier! Wijn en bier. Kijk, zo wil ik het horen. Hoppa. Jij komt duidelijk niet uit Rooi. Ik kom niet uit Rooi, nee. Dat ze merken aan je zuipgedrag. Maar kerels drinken ook geen wijn. Roze mensen zuipen. Nee! Dikke Dieter gaat door voor Zala! The Voice of Brabant. Wat zeg je nou? The Voice of Sint-Oederode. Ja,
Kom uit Holland! Holland de gekste! Holland! Jullie zijn vroeger al in het oude café geweest, een Doel. Ja, Doel is wel gezellig. Wat is nou leuker, de Doel of Oud-Rooi? Allebei. Allebei gezellig. Ja, ik wil Holland toch niet afkraken, hè? Bier hier, hoppa. Allebei gezellig. Allebei gezellig. Allebei super gezellig. Zolang het maar van Michael is. Wat zeg je? Zolang het maar van Michael is. Ja, precies. Michael Toelen. Precies. Atje. Een atje voor de heren. Hoppa. Hallo dame, mag ik mijn bril terug? Mag ik mijn brilletje terug? Ik ben namelijk blind, ik zie niks. Zo lijk je veel slimmer. Ja, mooi. Kijk even naar de camera. Oh, wat een knapper. Ja. Oh. Hoppa. Hoeveel hebben jullie al gezopen? Te weinig. 100 bier. Wijnen. Hoppa. Wij gaan nog even een feestje bouwen hier in Sint-Oederode. Waarom ben jij niet verkleed? Hou je daar niet van? Ik heb de memo volledig gemist. Oh. Maar je vindt het wel gezellig hier? Zeker, absoluut. Gewoon lekker zuipen. Gewoon lekker zuipen. En wat vind je nou van die maatregelen dat we om 11:30 alweer klaar zijn? Ja, kut. Ja, kut hè? Dat ze maar snel alles opengooien. Inderdaad. Nou, veel plezier nog. Ik heb niet veel bier met. Nee, we hebben gehoord dat jij de grootste alcoholist van Sint-Oederode bent. Kan je even een beetje atten? Klein beetje. Brood dan. Kijk. Oh. Sint-Oederode. Oh. 5 seconden. 5 seconden. Wat je nou doet? Ja. Jij krijgt zometeen een nieuwe van ons. Helemaal goed. Ja. Dit was DJ Kikken vanuit café Oud-Rooi in Sint-Oederode, Noord-Brabant. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken en tot de volgende keer op een ander feest, in een feesttent, op een fuif. Maakt niet uit, je ziet ons vanzelf wel. Later!